En dat is, al lijkt het misschien zo, net het bewaken van een springkessen. Nee, de militairen zie je het heger op. Ze moeten abzeilen van hegere gebouwen af. De Delta-compagnie uit Ermelo is benammen dwaan de grenzen te verliezen. Zo hadden ze de Oostdijk oerstutsen met volle bepakking en ik moesten ze vierleppen. Eigenlijk stond alles deze week in teken van een Mentex, een mental exercise. En dat wil zeggen dat wij eigenlijk de eenheid willen vormen op het mentale vlak, in het koppie. En ook lichamelijk, dus dat betekent dat er wat zwaardere opdrachten uitgevoerd moeten gaan worden. Gewoon wij doggen de soldaten oefeningen in orenpatten van het land. Maar voor deze oefening wie Friesland poorgeschikt. Het is tegengoed bevallen. En dat heeft achteraf heel goed uitgepakt. We konden hier onze oefendoelstellingen goed kwijt. En we zijn ook heel hartelijk ontvangen door de Friese bevolking. En zeker met het mooie weer erbij, dan kun je alleen maar terugkijken op een hele goede oefening. En er zijn toch wel geluiden dat we deel 2 van deze oefening, Black Fennec, deel 2 misschien eind van het jaar, volgend jaar, toch misschien wel weer terug gaan komen in Friesland. Jonkende oefening is het hele baren ik bedoeld als promotie voor de landmacht. Publiek koort materiaal besjen. En zat te zien, werken dat aardig. En het springkessen op het plein had ik nog nooit zo veilig lieken. Maar om een eind van de middag wie dat weer voorbij. De soldaten gingen weer op wij naar een nieuwe uitdaging.